Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Vlinders in de buik. Jan en Joe wordt het bij Tomke. Ze bouwt een hege toer van blokken. Tomke zit maar wat stil met een blok in de hand voor hem uit te sjen. Wat doet er mij tijd, Tomke? Bist de hele middag al zo stil? Bist ziek? Huh? Wat er? Tomke is verliefd. Op Jasmina. Hij wil altijd naast haar zitten en mij haar bootje. Goh, Tomke. Hast vlinders in de buik? Ik vind haar zo lief. Maar dat waar ik net zeggen. Oh, ik weet al wat. Maak je een mooie kaart voor haar. En dan schreeuw ik erop dat is toch haar leervinst. Ja. En dan gooien we die mooie kaart bij haar trotte brievenbus. Zal ik die helpen? Ja, Dat wil Tomke wel. ja, goed. Even later ben ze drok ontwerk. Ze tekenen je hetsjes op een lege kaart. Lietse en grutte hetsjes. Ze kleuren je de hetsjes mooi reed. En plakken er glitters op. Oh, de kaart is prachtig worden. Zal ik er nog wat op schreeuwen? Wat moet erop staan, Tomke? Ik vind hij lief. En was het verkering met mij? Lief. Cornelia schroeit het met mooie letters op een kaart. Stoverkering. Mij. Zo. We kunnen de kaart wel bij Jasmina haar hoes brengen. Wist toch het ze wennet, Tomke? Ja. In een stritten achter het parkje, in het eerste hoes. Even later rennen ze die stritten in. Tomke is een beetje zenuwachtig. Zou Jasmina hem ook wel leren vinden? Oh, daar is haar hoes al. Ze mij u's net, Sjenjer. Nee, ik zo haar ik net. Zo, ze haar een brievenbus in het door. Daar met de kaart in. Doe maar, Tomke. Oh, mijn buik die doet zo raar. Doe het, Marianne, joe. Oké. Jan en Jo rent naar de huizenta. Gauw truwt ze de kaart door de brievenbus. Stop, Janne Joe. Daar wen het Jasmina net. Nee, dat is het verkeerde hoes. Oh. Het is het eerste hoes. Oh, hoe moet het nou? We moeten die kaart weer omheljen. Oh, wat stom van mij. We bellen je gewoon aan en vreeg je de kaart weer om. Ja, oké. Ze loeren trodden voor haar door. De kaart is net op een mattenfoon. Zo, hij hing het in het gedientje achter de brievenbus. Ze bellen en bellen, maar er komt geen in. Wat maar we nodig aan. Nou, we hellen die kaarten weer uit. Wacht je, dan stek ik mijn hand door de brievenbus. Jan en Jo rikt. Maar ze kijkt Krek net bij de kaart. Nou, laat mij maar. Misschien kan ik hem wel pakken. Door de stritten riet een politiewijn. Politie Veldman zit achter het stuur. Wat zeg ik daar bij dat hoes? Ben je die in een brievenbus graaien? Daar moet ik meer van weten. Hij zet de politieauto voor de stoependel. Met grutte stappen giet hij het paadje op. Wat zal dat hier? Oh jee. De beers krikken haar wild. Binnen je hem on het inbrekken liet ze dogen eten? Op kleerlichterdij? Nee, echt net. Hij wil zijn kaart met hetsjes waarom haar. Hij is verliefd op Jasmina, maar die wennen dus hiernaast. En ik ga de kaart nog door de verkeerde brievenbus dienen. En nu kunnen we er net meer bij, dus nog in weg. Verliefd? Ja, dat ben ik wel eens west. En nog een belje, helpt ik net? Dat hij wel in. Ja. Maar dat ik niet in thuis. Nee. Ik vind ze sneu voor Tomke.
Hij zegt kijk op Jasmina. Ik weet al wat. Wij gaan even naar de boerlui. Misschien hebben die ook een kaai van het huis. Hij belt om bij het huis van Jasmina. Oh nee. De foto gaat open en daar stiert Hoi. Jasmina. Tomke krijgt er een rode kleur van. Deze jonge man had een kaart met hetsjes voor die. Maar die zit nou in de verkeerde brievenbus hiernaast. Vast, achter het gedientje. Dan komt er een vrouw bij de deur. Ja, goeie. Het is de boervrouw van Jasmina. Ze is bij Jasmina haar mem om een bakje koffie. Ze helpt dadelijks de kaart bij haar uit de brievenbus en jouwt hem weer aan Tomke. Nou, alsjeblieft. Dank u wel. Zo. Voor die, Jasmina. Omdat ik die zo lief vind. En moest op verkering met mij. Jasmina knikt verlegen van ja. En dan jouwt ze Tomke een dikke tuut. Oh, wat lief. Nou. Wat lief. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.